Rotterdam is een uitstekende broedplaats voor innovators en scale-ups. Met meer dan 180 deelnemers uit de hele wereld is de Cleantech Summit het jaarlijkse event waar innovators en investeerders elkaar vinden. In 2 dagen tijd maken zij in een snel tempo kennis met de meest veelbelovende innovaties om de industrie te verduurzamen. In Steender maken we slimme straatverlichting. Het idee is dat we steeds meer willen weten en zien wat er in de stad gebeurt. Of het veilig is, of de lucht schoon is, of dat soort dingen. En de lantaarnpaals bij uitstek geschikt om dat te meten. Het is natuurlijk 2 voor 12. We moeten nu echt aan de slag met energiebesparing. Nou, en wat op zich heel goed is, dat op grote schaal de buitenverlichting vervangen wordt door LED-verlichting. Alleen als we niet opletten dat we dat op de traditionele manier doen, dan zijn we over 5 jaar weer teleurgesteld. Want die domme lantaarnpaal helemaal niet aangepast kan worden aan de wensen van die tijd. En dan moeten we hem alsnog weggooien. Nou, voor ons is de Cleantech Summit heel belangrijk om ons product onder de aandacht te brengen. Omdat we een relatief nieuw bedrijf zijn, kent lang niet iedereen ons. En we hebben een hartstikke mooi nieuw product, dus dat is belangrijk dat mensen dat weten. Maar misschien nog wel belangrijker, we willen eigenlijk nog veel harder groeien. En daarvoor hebben we ook investeerders nodig en die lopen ook op deze Cleantech Summit rond.